Er zijn nu toch nog een aantal pittige buien actief. In Wolvengeer voel zelfs zo'n millimeter. Maar we zeggen ik dat het stadig om wat opknapte van de middag en er kwam nog een beetje wind. Wel, joen en vannacht het zal een vrij helder waartype wezen, steeds maar flinke opklarings. De zinnen is er nog aardig bij en de wind neemt af. En vannacht hebben we kans op wat dampwaar of een mistbank. Temperaturen vannacht, ik denk zo'n 14 of 15 graden in de kustgebieden en zo'n 12 of 13 graden verder op de provincie. En de wind, zwak ontmatig, die zie ik het al stadig gewoon meer het westen op. Nou, steeds maar meer zwak. En dan terug naar morgen. Het wordt een dag met, aardig wat zinnen. Vooral het eerste pad van de dag. Het tweede pad van de dag staat er gewoon meer bewolking. En de temperaturen, ze moeten wezen, een simmerdag. 21 rond 24 graden. De hoogste temperatuur in het zuidoosten. En dan de wind, ik wichtig wat scootjeszilm, west-zuidwest. Ik denk staat gewoon in de midden wat meer zuidwest. En die wind is zwak ontmatig, krijgt 2 en 4. De krijgt 3 of 4 boven de marn. Maar daar houdt het ik echt wel mee op. En dan fruitje, naar een maandje, maar betiden Rijn. Let er in het kust- en waardgebied nog even wat zinnen. En een temperatuur om er bij de 21 graden heen. Dan komt het tongetje maar in enkel buiken, maar ik denk meestal iets wel droeg. Temperatuur zo'n 20 graden. En we hebben het nog altijd nog een matige en vrij krachtige wind uit westelijke richtingen en noordwesten. En dan zetten we terug naar de vrijheid. Meer buien en een temperatuur om er bij de 19 graden heen. Maar nog altijd de nachtwind van de scootjes. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.